Zie je dat lieflijk tafereel? Ik vond haar diep in het bos waar ze geschonken voor hem zocht, haar teerbemind gedrocht. Nu krijg ik toch met haar te doen. Ik zal haar ogen bevrijden van die zinsbegoocheling. En, beste Puk, verlos jij deze brave Atheense werker van zijn ezelskop. Als hij weer wakker wordt, net als dat stel daar, dan kunnen ze weer naar Athene terug en op de dingen die vannacht gebeurd zijn terugzien als op de kwelling van een droom. Zie door uw illusie heen, wees uzelf als voorheen. Kijk, Diana's bloesemknop heft Cupido's tover op. Titania, ontwaak, mijn zoete koningin. Ach, Oberon, ik heb zo vreemd gedroomd. Ik dacht dat ik verliefd was op een ezel. Daar ligt je, schat. Maar hoe kon dit gebeuren? Wat walgt mijn oog nu van dat ezelstronie? Even stil. Puk, zijn kop moet er nog af. Titania, maak muziek, zodat dit vijftal dieper dan door slaap zal zijn verdoofd. Muziek? Muziek! Maak hun slaap bevlogen. Kijk voortaan uit je eigen domme ogen. Weer klink! Muziek! Koningin, geef me de hand en dansend wiegen wij door dit slapersland. Opnieuw is onze liefdesvlam ontbrand. We brengen morgen nacht weer zielsverwant geluk aan Theseus' hof en stad en land. Daar zullen ook die paren met z'n vieren samen met Theseus bruiloft vieren. Elfenkoning, hoor je het niet? De ochtendleeuwerik zingt zijn lied. Kom, droef en stil, Titania, gaan we het duister achterna. En sneller dan het licht van de maan zullen wij rond de aarde gaan. Goed, mijn vorst, maar zonder liegen zeg je mij, terwijl we vliegen, hoe het kan dat je mij vond bij stervelingen op de grond. Maar wat zijn dat voor nymfen? Jagers, wek deze dromers daar, jachthorens aan de mond. Goedemorgen, Sint Valentijn is al lang voorbij en toch zijn deze vogels nog aan het paren. Vergeving, vorst. Kom nu opgestaan. Ik ken jullie als vijanden, rivalen. Waar komt die eendracht dan vandaan? O heer, ik antwoord u nog, half verwezen, half slapend nog. Maar toch bezweer ik u dat ik niet weet hoe ik hier gekomen ben. Mijn heer, ik weet niet door welke tover, want tover is het. Mijn liefde voor Hermia wegsmelten kon als sneeuw smelt voor de zon. Mijn levensdoel, mijn ogenlust is Helena alleen. Minnaars, het geluk heeft jullie gesorteerd. Hoe het gegaan is, hoor ik later wel. Straks in de tempel, tezamen met ons, zullen ook deze paren huwelijk sluiten. Kom met ons mee naar Athene, daar vieren wij tezamen ons feest, zorgeloos en blij. Alles is nog zo vaag voor mij en vreemd als verre bergen die in wolken opgaan. Alsof ik alles met halfdichte ogen en ieder ding dubbel zie. Ik ook. Ineens Demetrius teruggevonden als een juweel. Is het wel echt van mij? Weet je wel zeker dat we wakker zijn? Het is of we nog slapen en nog dromen. Was de vorst hier wel met zijn nieuwe vrouw? Nou, zijn vrouw zag ik niet, maar hij heeft ons meegevraagd naar de tempel. Dan zijn we wakker. Nou, waar wachten we op? Mee. En onderweg vertellen we onze dromen. Als mijn wacht komt, roep me dan. Dan kom ik op. Mijn volgende wacht is dappere Pyramus. Hé, wieg, fluit, spaan,
Godsamme, er van tussen. En mij je laten dromen. Ik heb een rare droom gehad. Een droom die mijn pet te boven gaat. Je zou een gek moeten zijn om die droom te kunnen duiden. Ik dacht dat ik een... Ik was een... Nee. Nee, geen mens kan uitdrukken wat ik dacht dat ik was. Nee. Piet Wich moet een ballade dichten over deze droom. En die noemen wij Spoels Droom. Ja, en die ga ik dan zingen voor onze vorst.